Dames en heren, goedemiddag. En voor iedereen die meekijkt of luistert in een andere tijdzone, boa morgen, bon dia, good morning. Hier in het Nationaal Archief spreekt de geschiedenis tot ons in miljoenen documenten. En ook al horen we de ongeschreven stemmen uit het verleden niet, het verhaal dat uit al die archiefstukken naar voren komt, is niet alleen maar mooi. Het is vaak ook lelijk, pijnlijk en zelfs ronduit beschamend. Dat geldt zeker voor de rol van Nederland in het slavernijverleden. Wij, levend in het hier en nu, kunnen slavernij alleen in de allerduidelijkste bewoordingen erkennen en veroordelen als misdaad tegen de menselijkheid. Als een misdadig systeem dat wereldwijd onnoemelijk veel mensen, onnoemelijk veel en groot leed heeft gebracht. En dat doorwerkt in de levens van mensen hier en nu. En wij in Nederland moeten ons aandeel in dat verleden onder ogen zien. Daarom is het goed dat we elkaar vandaag in het Nationaal Archief ontmoeten. Hier ligt ons nationale geheugen opgeslagen. Dus dit is de plek voor nationaal gewetensonderzoek. Hier kun je niet om de historische feiten heen. Tot 1814 werden ruim 600.000 tot slaafgemaakte Afrikaanse vrouwen, mannen en kinderen onder erbarmelijke omstandigheden naar het Amerikaanse continent verscheept door Nederlandse slaafhandelaren. De meeste naar Suriname, maar ook naar Curaçao, Sint-Eustatius en andere plaatsen. Zij werden weggerukt uit hun families, ontmenselijkt, als vee vervoerd en behandeld. Vaak onder het overheidsgezag van de West-Indische Compagnie. In Azië werden tussen de 660.000 en ruim 1 miljoen mensen, we weten het niet eens precies, verhandeld binnen de gebieden die onder het gezag stonden van de Verenigde Oost-Indische Compagnie. De getallen zijn onvoorstelbaar. Het menselijk leed dat erachter schuil gaat is nog veel onvoorstelbaarder. Talloos zijn de overgeleverde verhalen en getuigenissen die bewijzen hoe er in het slavernijsysteem geen maat stond op wreedheid en willekeur. En dus ook geen maat op onrecht en pure angst. We hoeven alleen maar Anton de Coms, wij slaven van Suriname, open te slaan om te lezen over de meest gruwelijke behandelingen en straffen. We lezen over gezeling en marteling tot de dood erop volgde. Over mensen van wie ledematen werden afgehakt. Over brandmerken in het gezicht. Het lot van de ene persoon nog verschrikkelijker dan van de andere. Op elke pagina onrecht en nog meer onrecht. En zoals Anton de Kom het beschreef voor Suriname, zo gebeurde het ook elders, onder hetzelfde Nederlandse overheidsgezag. We lezen het, we weten het, en toch is het afschuwelijke lot van tot slaafgemaakte mensen nauwelijks te bevatten. Of neem inderdaad de feiten zoals die uit de archieven spreken. Bijvoorbeeld uit de enorme administratie die is opgezet rond de afschaffing van de slavernij in 1863 en die hier ingezien kan worden. Pagina na pagina staan daarop per plantage en per slaveneigenaar de namen vermeld van tot slaafgemaakte plus nog enkele andere persoonlijke gegevens. Zakelijk, systematisch, in een droge opsomming, die juist daardoor zo confronterend is. Omdat het de absurditeit onderstreept van een systeem waarin de ene mens de andere mens tot handelswaar maakte. Een systeem
zo onmenselijk en onrechtvaardig dat in 1863 niet de tot slaaf gemaakten financieel werden gecompenseerd door de staat, maar de slaven-eigenaren. En nog kon het hardvochtiger, nog oneerlijker, want iedereen die in Suriname in 1863 in naam vrij werd, moest gedwongen nog 10 jaar lang onder staatstoezicht blijven werken. De facto betekende dat voor velen nog 10 jaar langer een leven in onvrijheid, een leven onder dwang. Tot 1873. Komend jaar is dat 150 jaar geleden. Die geschiedenis houdt ons bezig. Een complexe geschiedenis waarin op verschillende plaatsen, verschillende jaartallen en gebeurtenissen betekenis hebben. Niet alleen 1863 en 1873, maar bijvoorbeeld ook 1860, de wettelijke afschaffing van de slavernij in toenmalig Nederlands-Indië. 1814, het jaar dat ook Nederland de transatlantische slavenhandel afschafte. 1848, toen op Sint Maarten de slavernij de facto voorbij was. Of bijvoorbeeld 1795, toen onder leiding van Tula op Curaçao een opstand plaatsvond die nog jaarlijks wordt herdacht. Eindeloos veel momenten, eindeloos veel verhalen, eindeloos veel geschiedenis. Die geschiedenis krijgt de laatste jaren meer aandacht in tentoonstellingen, in publicaties en ook in het maatschappelijk debat. Er vindt maatschappelijke bewustwording plaats. En daardoor ook een verandering in het denken. Dat is goed en terecht en nodig, want te lang is het stilgebleven. Ik heb die verandering in denken ook persoonlijk doorgemaakt. Daar wil ik open over zijn. Lange tijd dacht ik dat het niet goed mogelijk is op een betekenisvolle manier verantwoordelijkheid te nemen voor iets dat zo lang geleden is en waar niemand van onszelf bij is geweest. Lange tijd dacht ik dus eigenlijk, het slavernijgeleden, dat is geschiedenis die achter ons ligt. Maar ik had het mis. Want eeuwen van onderdrukking en uitbuiting werken door in het hier en nu. In racistische stereotypen. In discriminerende patronen van uitsluiting. In sociale ongelijkheid. En om dat te doorbreken, moeten we ook het verleden open en eerlijk onder ogen zien. Een verleden dat we delen met andere landen, waardoor onze samenlevingen voor altijd op een speciale manier met elkaar zijn verbonden. Het klopt dat niemand die nu leeft persoonlijk schuld draagt voor de slavernij. Maar het klopt ook dat de Nederlandse staat in al zijn historische verschijningsvormen verantwoordelijkheid draagt voor het grote leed dat tot slaafgemaakten en hun nazaten is aangedaan. En dus kunnen we niet voorbij gaan aan de doorwerking van het verleden in onze tijd. Het rapport Ketenen van het Verleden van de dialooggroep Slavernijverleden speelt een belangrijke rol in het bewustwordingsproces dat velen van ons doormaken. Dat rapport verscheen op 1 juli vorig jaar en bevatte een aantal niet mis te verstaande conclusies en aanbevelingen. De 3 kernwoorden zijn erkenning, excuses, herstel. Vandaag sturen we de officiële kabinetsreactie naar de Tweede Kamer. Daarin omarmen we de analyse en conclusies van de dialooggroep. In de tussenliggende 1,5 jaar heeft het kabinet op verschillende manieren, op verschillende plekken en met verschillende mensen en groepen over het slavernijverleden gesproken. Ik ben zelf in september jongstleden in Suriname geweest,
Maar ik heb geleerd hoe diep de geschiedenis nog altijd ingrijpt in het dagelijks leven van mensen, ook spiritueel. Ik heb ook geleerd hoe ervaringen, herinneringen en gevoelens per groep en per persoon kunnen verschillen. Het maakt uit of je voorouders uit Afrika werden geroofd of behoorden tot de oorspronkelijke bewoners. Het maakt uit in welk land of regio hun leven zich afspeelde. En het maakt ook uit in welke periode zij leefden. Die historische, geografische en culturele verschillen tussen bevolkingsgroepen en mensen, die doen ertoe. Ook in het hier en nu. En dat maakt het doen van algemene uitspraken over het slavernijverleden ook zo kwetsbaar. Want hoe doe je recht aan al die verschillen? Wat is daarvoor het beste moment? Hoe doe je recht aan alle spirituele symbolen en rituelen die in sommige culturen zo enorm belangrijk zijn? En hoe omvat je met woorden zoveel onrecht, zoveel pijn, zoveel gruwelijkheden? Elke poging daartoe zal altijd onvolkomen zijn en nieuwe vragen en discussies oproepen. Met alle emoties die daarbij horen. Met alle beladenheid. We weten dat er niet één goed moment is voor iedereen. Niet de juiste woorden voor iedereen. Niet één juiste plaats voor iedereen. En ik erken dat de aanloop naar deze dag beter had gekund. Maar laat dat geen reden zijn dan maar niets te doen. We moeten met elkaar stappen vooruit zetten. We moeten met elkaar proberen verder te komen. Dus laat ons dat gesprek over het slavernijverleden alsjeblieft voeren. Ook als dat een moeilijk gesprek is. En dat gesprek, dat begint met erkenning. Erkenning van het afschuwelijke leed dat generaties tot slaafgemaakten is aangedaan. Erkenning van en eerherstel voor al die mensen die in het verzet kwamen. Zoals de dappere Marrons van Suriname. Ik noem vandaag met eerbied de namen van Tula op Curaçao, Jolicoeur, Boni en Baron in Suriname, Wan Teteloke op Sint Maarten. En we gedenken al die naamloos gebleven vrouwen en mannen die door de eeuwen heen heldhaftig de vrijheid zochten en er vaak op de meest gruwelijke manier voor werden gestraft. En natuurlijk erkenning van historische verantwoordelijkheid. Met de woorden die daarbij horen. Deze woorden. Eeuwenlang hebben de Nederlandse staat en zijn vertegenwoordigers slavernij mogelijk gemaakt, gestimuleerd, in stand gehouden en ervan geprofiteerd. Eeuwenlang zijn in naam van de Nederlandse staat mensen tot handelswaar gemaakt, uitgebuit en mishandeld. Eeuwenlang is onder Nederlands staatsgezag de menselijke waardigheid met voeten getreden op de meest afschuwelijke manier. En te weinig hebben opeenvolgende Nederlandse regeringen na 1863 gezien en erkend dat het slavernijverleden een negatieve doorwerking had en heeft. Daarvoor bied ik namens de Nederlandse regering excuses aan. Today I apologize. Awe mi trapidi disculpa. Tide mi wani taki pardon. Vandaag bied ik namens de Nederlandse regering excuses aan voor het handelen van de Nederlandse staat in het verleden. Postuum aan alle tot slaafgemaakten die wereldwijd onder dat handelen hebben geleden. Aan hun dochters en zonen en aan al hun nazaten tot in het hier en nu. We doen dit niet om schoon schip te maken. Niet om het verleden af te sluiten
en achter ons te laten. We doen dit, en we doen dit nu, om staande op de drempel van een belangrijk herdenkingsjaar samen de weg vooruit te vinden. We delen niet alleen het verleden, maar ook de toekomst. Dus zetten we vandaag een komma, geen punt. Het gesprek over het slavernijverleden moet zo breed mogelijk worden gevoerd. Niet alleen in Nederland, maar juist ook op de plekken waar het gebeurde. Met iedereen die betrokken is of zich betrokken voelt. Daarom klinken de excuses die ik net uitsprak vandaag door op 7 andere plekken in de wereld. Daar waar de pijn en de gevolgen van het slavernijverleden tot de dag van vandaag het meest worden gevoeld en het meest zichtbaar zijn. Ze klinken door in de woorden die worden uitgesproken door 7 vertegenwoordigers van de Nederlandse regering. In Suriname, op Curaçao, op Sint Maarten, op Aruba, op Bonaire, op Saba en op Sint Eustatius. De regering wil in overleg met alle groepen en mensen uit alle landen, waarmee wij dit verleden delen, intensiever werken aan meer kennis over het slavernijverleden en dus aan meer bewustwording, erkenning en begrip. Dat proces vraagt tijd en we kunnen het werk alleen in gezamenlijkheid doen. Op weg naar die belangrijke symbolische datum, 1 juli 2023. Daarna in het hele herdenkingsjaar. En in de jaren die daarop volgen. De kabinetsreactie op het rapport van de dialooggroep Slavernijverleden gaat hier uitvoerig op in. Het belangrijkste is dat we alle stappen die we gaan zetten ook echt gezamenlijk zetten. In overleg, luisterend en met als enige intentie recht doen aan het verleden, heling in het heden. Een komma, geen punt. Met Suriname, met de Caribische delen van het Koninkrijk en met alle nazaten in Nederland werken we aan zichtbaarheid van erfgoed, aan bewustwording via onderwijs en aan wetenschappelijk historisch onderzoek. Tijdens het herdenkingsjaar zullen alle facetten van het slavernijverleden en de doorwerking in onze tijd in het volle licht staan. De koning voelt zich persoonlijk zeer betrokken bij het onderwerp en zal op 1 juli aanwezig zijn bij de herdenking en viering in Amsterdam. En we kijken verder, over 2023 heen. Een onafhankelijk en breed samengesteld herdenkingscomité buigt zich over de beste manier om ook in de toekomst waardig en zoveel mogelijk gezamenlijk te herdenken. En er komt een fonds voor maatschappelijke initiatieven in het hele Koninkrijk en Suriname, waarmee de doorwerking van het slavernijverleden de zichtbaarheid, de aandacht en aanpak krijgt die nodig is. Het helingsproces moet nu beginnen. En het programma daarvoor schrijven we samen. Dames en heren, het boek van onze gedeelde geschiedenis kent veel pagina's die ons, levend in de 21e eeuw, met verbijstering en afschuw vervullen. En met diepe schaamte. Die pagina's wissen we met excuses niet uit. En dat is ook niet de bedoeling. We kunnen het verleden niet veranderen. Alleen onder ogen zien. Wat de regering vurig hoopt, wat ik ook persoonlijk vurig hoop, is dat dit moment, dat deze dag ons helpt, koninkrijksbreed en samen met Suriname en andere landen, de open pagina's die voor ons liggen in te vullen
met dialoog, erkenning en heling. Dank u wel. Mag ik graag iedereen die genodigd is uitnodigen om nog bij koffie en een drankje met elkaar in gesprek te gaan. En dan zal voor de pers de mogelijkheid zijn om enkele 1-op-1 vragen te stellen, waarbij de televisie daar zal worden gepositioneerd en de schrijvende pers daar in die hoek. Dank u wel voor uw aandacht. Bom dia, nuestro presidente, Excelência, distinguido invitado, meu nome é Jory Trump, consejero de comunicação para Excelência Caribe Nederland, e obviamente para recapitular o discurso do ministro-presidente Mark Rutte. Sua persona enfatiza de estar consciente de responsabilidade governamental do Estado holandês de sua forma histórica. E pensar que está oferece sua desculpa para o papel de Holanda de envolvimento histórico de seu antecessor governamental, de permitir, facilitar, promover, perpetuar e beneficiar de negócio de esclavitud. E esclavitud que afeta a dignidade do ser humano estruturalmente para anos largo. De esclavitud, pessoas conscientemente querem reduzir a mercancia de negócio de forma repudiosa e querem arrancar de um círculo e na família. Para iniciar, a reparação te oferece paquete integral de medidas que inclui, entre outros, estimulação de conhecimento, conscientização, reconhecimento e comemoração e melhor compreensão de efeito que a esclavitud tem de jawe. Banda de saque, gabinete do trabalho é oportunidade igual e combater racismo e discriminação. Para finalizar, ministro-presidente a enfatizar que a história que nós compartilhamos traga nos vivendo no século XXI, assombrar e avergonzar para actos em qualquer lugar. A história aqui nós não podemos eliminar com uma desculpa, e essa é muito menos a intenção do gabinete. Nós não podemos cambiar o passado, mas sim reconhecer isso aqui. O gabinete da mira a reação de AWE como um passo importante e não como uma clausura. O gabinete da mira o processo de conscientização do passado de esclavitud como um largo. O gabinete quer pôr uma base para um futuro unido. Também na caminho para a área de comemoração de esclavitud que foi iniciada dia 1 de julho de 2023. Met passo a palavra para o secretário de Estado, Erik van den Burg. Ik draag nu het woord over aan de staatssecretaris, Erik van den Burg. Dank u wel. Excellenties, dames en heren, ik zal mijn verhaal in het Nederlands doen. Ik ben heel slecht in talen en ik krijg het ook gewoon niet onder de knie en ik wil niet een fout maken door dingen verkeerd uit te spreken. Dus vandaar in het Nederlands. Excellenties, dames en heren, zojuist hebben we de toespraak van minister-president Rutte kunnen horen. Hij heeft namens de Nederlandse regering excuses aangeboden voor, en ik citeer, het handelen van de Nederlandse staat in het verleden. Postuum aan alle tot slaafgemaakten die wereldwijd onder het handelen hebben geleden, aan hun dochters en zonen en aan al hun nazaten, tot in het hier en nu. Hiermee wil Nederland een nieuw begin maken in de omgang met het slavernijverleden. De Nederlandse regering buigt het hoofd in schaamte en steekt een hand uit naar degenen die tot de dag van vandaag de gevolgen van dat verleden voelen. Tegelijkertijd wil ik hier dank uitspreken aan de mensen en groeperingen die jarenlang voor deze erkenning hebben gewedijverd. Zonder hen was het kabinet in Nederland niet tot het inzicht gekomen dat deze stap juist en nodig is. U heeft daar, minister-president Rutte, net ook het een en ander over horen zeggen, over hoe het bij hemzelf speelde. Ook de bewoners van dit eiland, de voorouders van velen onder u, hebben geleden onder de slavernij. Ook zij zijn slachtoffer geworden van deze barbarij door de overheid van Nederland. Of eigenlijk beter, de overheid
van Europees Nederland. In ieder deel van het toenmalig koninkrijk is het weer anders gegaan. Aruba was te droog om een grootschalige plantage te kunnen vestigen. Maar even na het jaar 1800 bloeit de Arubaanse economie op en neemt het aantal tot slaafgemaakten toe tot bijna 500 in 1840. En we moeten ons ervan bewust zijn dat we veel niet of niet precies weten. Zo wordt de laatste jaren steeds meer duidelijk over de zogenoemde rode slavernij. Anders dan mensen van Afrikaanse afkomst waren de inheemse formeel wel bestempeld als mens. Denk er even over na. Wel bestempeld als mens. Alsof het tot discussie kan staan. Maar in de praktijk werden ook zij slachtoffer van superioriteitsdenken. Zij moesten net als andere slaafgemaakten dwangarbeid verrichten en werden ook verhandeld. En relatief recent zijn nog verhalen opgetekend over de aanwezigheid op Aruba van zogenaamde Indiaanse pseudoslaven. Tot zelfs in het begin van de 20e eeuw. De lotgevallen van de tot slaafgemaakten op Aruba zijn geboekstaafd in onder meer het boek getiteld Slaven zonder plantage van Luc Alofs. Maar er zijn ook veel mondelinge getuigenissen opgetekend door pater Brenneker in de boekenreeks Zambumbu. Er is vaak geconstateerd dat de behandeling van tot slaafgemaakten op Aruba milder zou zijn geweest dan in andere delen van het toenmalig koninkrijk. Maar het zegt dan meer over de mate van wreedheid elders dan over de beschavingsgraad van de slavenhouders op Aruba. Ook in de geoverleverde verhalen over Aruba is de bullepees vaak niet ver. En geestelijke en fysieke mishandeling behoorden ook hier tot het geaccepteerde repertoire van veel leden van de heersende klasse. Er zijn ook verhalen van mensen die zich altijd zijn blijven verzetten tegen het onrecht dat hen werd aangedaan. Een van die mensen was Virginia Demetricia Gai. En ik sta hier, dames en heren, als vertegenwoordiger van de Nederlandse regering, maar ik ben ook mens. En ik ben opgegroeid in de Bijlmer. Daar heb ik 40 jaar gewoond. En als je opgroeit in de Bijlmer en daar je hele leven hebt meegemaakt, dan zijn de namen die u ook de minister-president heeft horen uitspreken, namen die in je systeem zitten, die in je DNA zitten. Ze zijn genoemd hier. Tula, Baron, Kwaku, Jolicoeur, Anton de Kom werd geciteerd. Allemaal mannen. En daarom vind ik het ook bijzonder vandaag bij Virginia stil te staan. Want het speelde natuurlijk net zo goed, zoals de minister-president ook zei, niet bij mannen, maar bij mannen, bij vrouwen en bij kinderen. En zij groeide op in een zogenaamd slavenhuishouden van een vooraanstaande Nederlandse familie. En ze werd geacht werkzaamheden op het veld te verrichten en zich ondertussen te houden aan de vele regels waaraan een tot slaafgemaakte onderworpen was. Maar Virginia was opstandig en trots. En ze trok kleding aan die behoorde aan de familie en paradeerde daarmee rond. En nadat ze veroordeeld was tot dwangarbeid, deed ze het nog een keer. En nog een keer. En werd weer veroordeeld tot dwangarbeid. En liep weg. En ze zou 3 maal worden opgepakt, onder meer vanwege oneerbiedigheid. Oneerbiedigheid. Vanwege het dragen van bepaalde kleding. In mijn ogen was Virginia haar tijd ver vooruit. En in Rotterdam is inmiddels ook een straat naar haar vernoemd. En ik begrijp dat ook hier in Aruba plannen zijn voor een gedenkteken voor haar. En ik juich dat toe. En de Nederlandse regering zal daar graag aan bijdragen. Laat ik even teruggrijpen op de situatie op Aruba in de jaren 40 van de 19e eeuw. Aruba maakte in die periode een langdurige droogte door, die de tot slaafgemaakten het eerst en het hardst trof.
Er is geen werk. En veel slavenhouders hebben steeds minder geld om zelfs maar de eerste levensbehoeften te vervullen van degenen die afhankelijk van ze zijn. De sterfte onder slaafgemaakten stijgt. Met name onder kinderen. Tussen 1841 en 1850 sterven liefst 2 op de 5 slaafgemaakten. 2 op de 5. Onder wie 23 kinderen onder de 3. Vanaf halverwege de 19e eeuw begint het aantal tot slaafgemaakten op Aruba te dalen. Zowel relatief als absoluut. Vele van hen worden verkocht, sommigen kopen zich vrij, anderen ontsnappen. En daarbij speelt dat veel landen al zijn overgegaan tot afschaffing van de slavernij. Engeland in 1833, Denemarken 1848, Frankrijk 1848. Maar in Nederland gaat het proces en het grote praktische veranderingen en verbeteringen. Velen blijven nog steeds afhankelijk, zij niet langer van hun eigenaren, maar van hun werkgevers. Veelal dezelfde personen. Dames en heren, ook na afschaffing van de slavernij moesten de nieuwe vrijgemaakten eerst en vooral zien te overleven. Er was geen tijd om terug te kijken. Men keek vooruit, men wilde leven. En terugkijken, dat was vooral pijnlijk. Een treffende illustratie daarvan staat in het boek Ons eilandje Aruba van Laura Vernet Pascal. Zij beschrijft hoe kort na de afschaffing van de slavernij 2 mensen op straat een aanvaring krijgen. Beide zijn voormalige tot slaafgemaakten. In die tijd, toen ze nog tot slaaf gemaakt waren, hadden ze samengewerkt op een plantage. Ze plukten daar conchenila's, een luis die geplukt werd om zijn rode pigment. Maar de man is inmiddels getrouwd met iemand uit, let op het woord, eigen kring. Terwijl de vrouw nu een notabele van het eiland tot levensgezel heeft. En als de man haar aanspreekt op straat, reageert ze beledigd. Waar haalt de man het recht vandaan om haar zomaar aan te spreken? Ze wil niet meer aan haar leven in het verleden herinnerd worden. En dat doet die man. Het recht om haar aan te spreken had hij verworven toen ze samen conchenila's plukten, zo zegt hij. Maar zij zag dat totaal anders. En ik zie dit voorval als een illustratie van de vele manieren waarop mensen ook langer nadien slachtoffer kunnen blijven van het verleden dat hen is aangedaan. Het zegt niet zoveel over de mensen zelf. Het zegt vooral veel over het systeem dat mensen heeft beschadigd. Dat ook deze 2 mensen heeft beschadigd. En uiteindelijk zegt het iets over degenen die verantwoordelijk waren voor het systeem. Die het gecreëerd hadden en het in stand hielden. En dat waren wij, de Europese Nederlanders. Volgens historicus Luc Alofs zijn emoties en mechanismen, zoals Vernet Pascal die beschrijft, deel van de verklaring voor de geringe belangstelling die lange tijd op Aruba bestond voor het slavernijverleden. Hoe gering die belangstelling was, werd bijvoorbeeld duidelijk in 1913, bij de 50ste verjaardag van de afschaffing van de slavernij. Op Aruba gaven voormalig tot slaafgemaakten en hun nazaten op dat moment te kennen dat ze geen reden meer zagen de emancipatie te herdenken. En toenmalig gezaghebber Beaujon constateerde in zijn journaal, zijn rapport, dat de dag zonder enige feestelijkheden voorbij was gegaan. Excellenties, dames en heren, en zeker ook alle hooggeachte nazaten hier aanwezig van allen die ooit tot slaaf zijn gemaakt. Volgend jaar is het 160 jaar geleden dat er een wettelijk einde kwam aan de slavernij in het Koninkrijk. En tevens is het 150 jaar geleden
dat de bevrijding van alle dwang ook voor de laatst betrokkenen in het Koninkrijk een feit was. Ik hoop dat deze dag, vandaag, 19 december, in aanloop naar die 1 juli 2023, het begin markeert van een diepere dialoog over ons verleden. Zo'n dialoog moet het begrip verdiepen. Over het eigen verleden. Over het verleden en hoe het doorwerkt in het heden. Over de werking van racisme, toen en heden ten dagen. En over de enorme complexe emoties die racisme en de verhoudingen uit het verleden nog steeds met zich meebrengen. Dat alles zal tijd en inspanning vergen. Want nog niet iedereen is voldoende doordrongen van de ernst van dat verleden en de noodzaak tot verzoening. Vandaag steekt de Nederlandse regering een hand uit. Niet als afsluiting, maar als uitnodiging voor een nieuw begin. Als eerste concrete aanzet zeg ik hierbij namens de Nederlandse regering steun toe voor een aantal initiatieven. Zoveel mogelijk mensen moeten de kans krijgen om kennis te nemen van dat verleden. En daarom wil ik graag de herdruk mogelijk maken, en ik zeg ik, maar het is uiteraard de Nederlandse regering, van Luc Alo's boek over de geschiedenis van de slavernij op Aruba en de daarbij behorende lesmethode. En verder wil de Nederlandse regering graag de verdere digitalisering van het Koninklijk Archief, van het Nationaal Archief van Aruba mogelijk maken. Hierna gaan wij ook naar het archief toe. Een symbolische plek, zoals de minister-president Rutte ook in zijn speech aangaf. Het is namelijk de plek waar het verleden is vastgelegd, de plek waar het verleden wordt ontsloten, de plek waar we ons rekenschap geven van het verleden. En mensen op Aruba die het willen, moeten makkelijker en beter inzicht kunnen krijgen in hun eigen verleden, hun eigen familiegeschiedenis. En tot slot, zoals ik al eerder zei, de Nederlandse regering wil graag bijdragen aan een gedenkteken voor die heldin, die trotse en opstandige Virginia. Ik vraag u samen op weg te gaan met ons naar een betere toekomst. Dank u wel. Bom dia, Trober. Para recapitular o que o secretário de Estado acaba de mencionar em seu discurso, é de mencionar e de agradecido na Esnancopa Ayans a bring up a resistir esclavitud. A opinião maior de nós é a sofrer na a causa de passado de esclavitud. Ponto específico que ela menciona tá que esclavitud na Aruba está menos intenso comparado com outro país, né? Mas ele está enfatizando mais a crueldade e esclavização a esclavizar pessoas, né? Mas ele menciona de a Virginia de Mentricia, uma pessoa admirável e remarcável que tem hebreu e coragem para resistir sua opressão. Mas ele sigue na bisa que 2 de 5 pessoas esclavizadas falecem a causa de segurar algum ano depois. Na Holanda, o processo para eliminar a esclavitud dura vergonzosamente largo comparado com outros países da Europa. Também, na final, é liberar, mas será percurar para sobreviver e não estava tendo tempo para mirar para trás. É também mencionado Bimback da literatura de Laura Bernat Pascal e também mencionado 2 pessoas que têm pleito com outro ribacaia. A hierarquia da classe social estava duidelijk. Pero na Aruba sempre estava falta de interesse na passado de esclavitud que estava notável, ora com a celebrar 50 anos de liberação. Movendo para diante, o governo holandês está com mão para colaborar junto para surpassar e retornar nossa história de esclavitud. Contribuindo na digitalização do Arquivo Nacional para assim melhorar a acessibilidade na documento que ajuda a enriquecer mais no passado. Dank je. Vamos passar a palavra para minister-president, of sim, Evelyn Evercruz. Bom dia.
Goedemorgen, dames en heren. Vandaag, 19 december, is een historisch moment. Slaafgemaakte Arubanen worden vandaag met terugwerkende kracht erkend als mensen die het recht hadden om vrij te zijn. Zij hadden het recht op vrijheid en zelfbeschikking, maar dit werd hun ontnomen. De nazaten van slaafgemaakten worden vandaag door de Nederlandse staat erkend als slachtoffer van misdaad tegen de mensheid. Het historisch leed dat tot op de dag van vandaag doorwerkt in onze samenleving en binnen ons koninkrijk. Als we het in Aruba hebben over slavernij, over deze misdaad tegen de mensheid, dan hebben we het over zowel de transatlantische slavernij, maar ook over de zogenaamde rode slavernij. Want ook Amerindianen die hier woonden, zijn tot slaaf gemaakt door kolonisatoren die hier voet aan wal hebben gezet. En dit geldt ook voor nazaten van slaven, wiens voorouders elders, dus niet op Aruba, in slavernij leefden. Uw geschiedenis is de onze.